Dit ben een hitbaan. Nou, hier ga ik nog wappels staan. Hierachter is dan ben een zinnenboom. Juist. Ja, nou, dat weet je wel. En dit is die tuin? Ja, dat is mijn tuin. En wat is dat mooi? Nou, ik vind dat het wel mooi om vruchten te verbouwen. Dus ja. En is het al jezelf op? Nee, sommige vruchten die verkoop ik nog. En ja, sommige zoals hitbaan en wattels die we zelf op. En dat ben je lekkerst vanzelf, denk ik. Ja. Want uit de winkel, die haast vaak hitbaan, die kun je uit de winkel krijgen. En dan haast vaak, die zitten al aardig lang in een vrachtauto. Zeg maar. Die komen dan uit door de landen. En deze die ben kisten dan gewoon oplukken en dan in één keer opeten. Nou, ik ga hier nou, een bak met tulpen en een paar pompoenen. Nou, die gaan ik steeds meer dan ga ik terug het dorp heen en die ga ik naar verkopen. En smiet het nou wat op? Ja, wel smiet nog wel wat op. Wil je nog lekker pompoen en tulpen eten? Ja, ik wil pompoen hebben. Wat hast? Zo, dit is mooi. Kist ik eten deze of net? Of ben het voor de sier? Nou, weet ik eigenlijk niet. Wist eigenlijk net. Deze, nou, een vriendje van mij had ook al in je markt liggen en Ja. die heeft er toen ook sap voor maken. Dat ben ik niet dus. Nou, ik wil die wel hebben. En ik wil deze hebben, want mijn collega wil ik in hè. Dus ik kan niet deze mooi krijgen. Oké. Best of jou? Ja? Ik voor de moeite. Zo verkoop ik dan pompoen en alles wat ik kan verkopen. Maar dat gaat maar makkelijk. Deze klant direct raak. Ja, dat is net altijd zo. Nou hier kijk net zo vol. Dus. Nou, dan ben je direct al die pompoenen heen. Nou, ik ga nog wel meer doen en ik probeer mee meenemen. Mijn kar is toch iets. Dus in kwart maar een grotere karren. Nou, weet ik nog net. Nou, succes met de handel. Ja, zeker.